Coachmeeting en ik begreep met de vierde al, maar niet altijd hier op het Loo dan? Nee, die zijn niet altijd hier op het Loo. Dat is inderdaad de vierde coachmeeting. Wij zijn daar 4 jaar geleden zijn we daar inderdaad mee begonnen, omdat er toch wel behoefte aan was om met elkaar te rijden. Er zijn meerdere mensen die een eigen coach hebben. Die zitten vaak in de private driving club, maar die hebben ook iets ook op een informele manier, maar toch een hele prettige manier weer met elkaar eens te rijden. En daar hebben wij als Hoogstraat Aanspanning zijn we daarop ingesprongen. En we zijn erg blij dat we nu voor de 4e keer zo'n coachmeeting kunnen organiseren. En dit jaar zijn we met 15 coaches die de omgeving hier van Apeldoorn weer eens mogen bewonderen. En waar iedereen die hier in de omgeving is en daar aanwezig is, er ook met plezier naar kan kijken hopelijk. De postkoets kennen we voornamelijk nog van oude foto's of uit oude cowboyfilms. De oorsprong van de postkoets vinden we terug in de Romeinse tijd, waar berichten per paard naar de plaats van bestemming werden gebracht. In de 14e eeuw werden door adellijke families een groot netwerk van koerierdiensten opgezet, waarbij de postkoets het belangrijkste vervoermiddel werd. Het netwerk bestreek heel Europa en ook in de Verenigde Staten kwam er een dergelijk netwerk tot stand.
De postkoetsen reden tussen zogenoemde posthalten. Dat waren plaatsen waar de bemanning van de paarden konden eten en drinken en waar de reizigers konden in- en uitstappen. Tevens konden bij die halten de lading en de paarden worden gewisseld. In de 19e eeuw werd de taak van de postkoets overgenomen door een veel sneller en comfortabel vervoermiddel, namelijk de trein. Nu zien wij de postkoets alleen nog maar als een rijdend museumstuk. De vraag is echter, hoe lang nog? Ik heb twee schoonzoons, die komen nooit in de stal kijken, nooit naar de rijtuin kijken. En ik zei net tegen deze meneer, ik denk dat we met 20 jaar verder is, hebben we dat niet meer. Want de jeugd telt er niet meer. Die is meer met de computers bezig als met de paarden en koetsen. Koetsen, want ik denk die komen uit het museum, die komen eigenlijk allemaal uit particulier bezit dus. Het is allemaal particulier bezit. Mensen hebben er allemaal heel veel werk aan gehad, of om ze helemaal te restaureren, of om ze helemaal opnieuw op te bouwen, of om ze weer van elkaar over te nemen en weer door te schuiven. En er is heel veel kennis binnen deze groep aanwezig en die elkaar ook heel vaak helpen en adviseren. En dat is niet alleen de rijtuigen zelf, maar dat zijn dus ook de lampen, de harnassementen en alles wat erbij komt kijken, de aankleding aan de binnenzijde.